Hallo dames en heren, welkom terug bij deze nieuwe video van F1 2010 Career Mode. Mijn naam is Ian Schaven en vandaag gaan we verder in Valencia, aflevering nummer 9. Maar heb je die vorige video in Canada gemist, zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. Dan kan recht voor het i'tje, klik erop en dan zie je die video verschijnen natuurlijk. Maar ben jij nieuw op mijn kanaal, abonneer dan voor meer wekelijkse F1 2010 en F1 content natuurlijk. F1 2021 zit erop en dus moet ik verder met F1 2010 om content te blijven produceren. En het zou fantastisch zijn als je mij daarmee beloont door op de abonneerknop te drukken. Like de video ook vooral als je hem leuk vond. Dislike hem als jij hem niet leuk vond. Volg me ook even op de sociale media. @GianLandschaven op Instagram, Twitter en Facebook. Mijn gebruikersnaam is in de beschrijving. Het gat naar Webber is gedicht tot 13 punten. Dus Valencia belooft heel hoopvol te gaan worden. De AI gaat naar Intermediate. En dan is het door naar de kwalificatie. We zijn dus aanbeland bij de kwalificatie natuurlijk. We zitten hier een klein beetje door. De grip is er niet zoveel. Raak ook een beetje de muur, maar dat is geen probleem. En daar helaas een bochtafsnijding en dat rondje moeten wij helaas opgeven. Dus we moeten er nog een keer voor gaan zitten. En hier is het in één keer druk met Button en Lucas Di Grassi. Die daar mij in de weg rijden. Dus dat is geen lekker begin aan onze tweede run. Hier in Valencia in Spanje. Di Grassi moet ons zometeen voorbij laten gaan. De vraag is wanneer doet hij dat? Nou, houdt ons hier een beetje op. Di Grassi houdt ons gewoon een beetje op. En dat is niet de bedoeling. We kunnen wel profiteren van de slipstream die hij produceert. En zijn hem hier dan even snel voorbij. Ziet er wel wat door. Di Grassi kan weer terugkomen. Maar dat laat ik niet toe. We komen aan bij het einde van deze run. Als Hamilton ons daar gewoon blokkeert. Lewis Hamilton kijkt niet in zijn spiegels. En dat is deze run eigenlijk verpest. We gaan hem gewoon nog neerzetten. Maar deze run is niet goed genoeg. We schieten ook gewoon door in de laatste bocht. En dat is een 1.47.7. Positie nummer 9. En dat is inmiddels positie nummer 13 geworden. Hier hebben we Rosberg die we moeten passeren. Sorry, dat is Barrichello. Ziet er gewoon door bij de chicane, maar zijn wel 3 tienden sneller. Maar dan verpest ik het hier. Raak ik daar net niet Hulkenberg. En dat is helaas einde van deze tweede run hier in Valencia. Die wij wouden gaan neerzetten. En nog ongeveer 5 minuten op de klok. Dus dit wordt zometeen een alles of niets poging om misschien nog voor een goede positie te kunnen kwalificeren. Heel veel jongens duiken naar binnen, dat zie ik. We komen aan bij de laatste bocht en gaan het proberen met nog ongeveer 4 minuten op de klok. Je 1 en 2 zijn slecht. Sector 3 is een goede tijd, zegt de ingenieur. En daar is dan gelijk feest, want de corner cutting hebben wij helaas afgeschreven. We moeten onze 5e ronde alweer in. Om hier toch nog iets te produceren. 5 rondjes lang op deze soft banden. En zijn 2 tienden sneller. Dit op 0,5 seconde van Lewis Hamilton in sector 1. Dus we moeten hier iets mee kunnen. Met nog ongeveer 2 minuten op de klok. Zometeen aan bij het rempunt waar Maldonado Hamilton eraf beukte in 2012. Dat was hier op dit punt. Dat doen wij dus niet. Naar binnen voor nieuw brandstof, zegt de ingenieur. Hij adviseert ons om naar binnen te duiken binnen 2 ronden. Alleen dat doen we niet. We gaan dit rondje gewoon afmaken. We zijn 1,1 seconde sneller. Het zit op 1.1 van Lewis Hamilton in sector 2.
dus daar verliezen wij wat tijd. Sector 3 is namelijk ook ingewikkelder. En dan komen wij zometeen bij de laatste bocht aan. Nog 1 minuutje op de klok. En dat is... P6. Dat is P6. Alright, dat is dus de kwalificatie. Op naar de wedstrijd. Op naar de race. Starten op een P6. 26% kans op regen. Maar ik verwacht gewoon een droge wedstrijd. We moeten hier alles gaan geven voor de race overwinning. Webber en Vettel staan dichter bij Hamilton en Button. Dus dat is P2, P3 ongeveer. En als het zo eindigt lopen wij alleen maar meer achterstand op. Oh nee, Webber staat op P7. Vettel op P6. Dan is het tijd voor de race. Ik nog even kijken voor de car setup. Even te twijfelen tussen hoge topsnelheid maar lage downforce. Allemaal even afwachten wat het wordt. Het is sowieso een droge wedstrijd. Er is geen wolkje aan de lucht, zie ik nu vanuit de pitbox. En is het tijd voor de grote prijs hier in Valencia voor aflevering nummer 9 van F1 2010 Career Mode. Is het op naar de grid en de race. Daar gaan we dan voor aflevering nummer 6 hier in Valencia. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En we komen goed weg, Vettel beter weg. Daar neemt al gelijk Hamilton een wijdere lijn. En wij kijken hier aan de binnenkant van Sebastian Vettel. Raken een beetje Rosberg en Schumacher is een volvleugel kwijt. Button sprong daar de lucht in. Wij zijn naar P4, kijken aan de buitenkant van de wereldkampioen. En ook Button is zijn neus kwijtgeraakt door een touché met mij. En dat is P3. 3 plekken gewonnen bij de start. Button op 4. In diezelfde ronde, in de openingsronde van de wedstrijd, zitten we te kijken bij Nico Rosberg. Aan de buitenkant. Lukt dat? Jazeker, dat lukt. En dat is P2. Nu op naar Lewis Hamilton toerijden. Wel een klein beetje die muur getoucheerd. Maar dat is geen probleem. Zitten in ronde nummer 2 als Hamilton gaat verdedigen aan die binnenkant. Dat lukt niet, want wij willen insturen. Maar Hamilton zat daar nog en we raakten elkaar daar een klein beetje. Dus zometeen opnieuw proberen. In ieder geval zetten wij de druk er hoog op. En in diezelfde ronde kijken we aan de buitenkant bij de enkelvoudig wereldkampioen. Lukt dat? Beetje wielbengen. En dat lukt. Hamilton is in deze game nog een enkelvoudig wereldkampioen. Dus vandaar dat ik hem ook zo benoem. Rosberg naar 2, Kubica naar P4. En zijn 4,3 seconden sneller. Klein beetje wijd, maar het is geen probleem. We zitten in ronde nummer 4 van de wedstrijd. Als we daar een kleine fout maken. En we moeten helaas in zijn achterruit. En het is Hamilton weer terug aan de leiding in de grote prijs. Wij weer terugverwezen naar P2. En moeten de aanval weer heropenen op de enkelvoudig wereldkampioen in zijn McLaren. Rosberg is ook naar ons toegereden vanwege dat foutje van ons. Laat de 1.33.5 noteren. Ingenieur zegt push hard, oftewel stampen. En dat doen we in ronde nummer 5, want daar zitten we aan de buitenkant te kijken bij Hamilton. Jazeker, dat lukt.
de leiding weer heroverd. Goed om te zien. Kan Hamilton terugkomen? Nee is het antwoord. Dus we zitten er goed voor. Kubica op P3, Webber op P4. Dat betekent dat wij de leiding heroveren van Mark Webber in het klassement. En we duiken naar binnen in ronde nummer 7. Wat wordt de pitstop? Hij is dit keer wel goed, maar wel traag. 5,5 seconden zelfs. De limiter moet uit. En die is uit. Jazeker. En we kunnen weer racen. En we zitten op positie nummer 3. Hamilton leidt de wedstrijd. Is een ronde lange doorgegaan, denk ik. Nog 10 rondes te gaan. Webber op P2 moet ook nog een keer naar binnen. Kubica op P4. En daar zitten we aan die binnenkant van Webber te kijken in ronde nummer 9 voor P2. Lukt dat? Toucheren naar elkaar meerdere keren. Maar dat is gelukt, want Webber houdt het voor gezien. Je moet hier punten gaan sparen. En wij pakken P2 van hem af. Op naar Lewis Hamilton. Voor P1 in ronde nummer 9. Nog 8 rondes te gaan in de wedstrijd. Hamilton rijdt niet al te ver voor ons. We hebben dus op P3, Kubica op 4. We zitten in de laatste ronde alweer, want er is niet zoveel gebeurd. Wij gaan hier de wedstrijd winnen in Valencia. En gaan dat gat verkleinen naar Mark Webber. En is het op naar de volgende race in Silverstone. De uitslag van de grote prijs van Valencia. Wij winnen dus de wedstrijd. Hamilton naar P2, Webber op P3, Kubica op 4, Vettel 5, Rosberg 6, Schumacher pakt punten voor Mercedes, Petrov op P8. En is het op naar nummer 9 en 10. Die staan er nog niet op, want die zijn niet zichtbaar. Daarvoor moet je naar beneden scrollen. Maar wel een mooie grote prijs. En verkleinen dat gat naar Mark Webber. En dat is het allerbelangrijkste. Dat is het allerbelangrijkste. Webber en ik gaan strijden voor de titel. Dat is wel duidelijk. En hopen dat Silverstone op spektakel eindigt. Dus dat wij bijvoorbeeld de wedstrijd winnen en Webber bijvoorbeeld uitvalt. Ik noem maar wat. Of dat wij uitvallen en ja, Webber de wedstrijd wint. Het is maar hoe je het bekijkt. Alonso 9 en Buemi maakt de top 10 compleet. Button niet naar de punten. Massa niet naar de punten. En niemand uitgevallen. Di Grassi op 1 rondje gezet. Dat is mijn teamgenoot. Drie punten verschil naar Mark Webber. Interessant, interessant. Dat wordt heel close met Mark. En Hamilton is gewoon buitenspel gezet. Ja, het is gewoon te veel. Te veel punten die Hamilton heeft verloren. En mijn teamgenoot nog steeds op 0 punten helaas. Het is wat het is. Constructeurskampioenschap. Ja, Red Bull is gewoon niet meer te achterhalen. Wij kunnen dat niet meer goed maken. Dat is gewoon denk ik P4 of P3. Maar dan is het op naar Silverstone. Ik ga deze video beëindigen. Ik hoop dat je genoten van deze video. Heb je genoten, bedoel dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de video dan. En vertel me ook waarom je het leuk vond. Ben je trouwens nieuw op mijn kanaal? Abonneer je voor meer wekelijkse F1 2021, F1 2022 en F1 2010 content. Oftewel F1 content. Schakel ook gelijk dat belletje aan. Als je er een enkele aflevering van mij mist, volg me even op de sociale media. @GiananSchaven op Instagram, Twitter en Facebook. Mijn gebruik staat in de beschrijving. Dit was het Gianan mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe Career Mode video. We gaan dan verder met F1 2010. Totdat F1 22 is uitgekomen. Hopelijk dat Silverstone wat meer spanning brengt bij het constructeurskampioenschap. Tot de volgende keer.